Voor rest en bezinning Masto Nijhanten. Nou, ik ben benijd. Voor Ik ben benijd is uw panel alle dagen op zoek naar cultuur in Friesland. Joet jouwt hielkje haar oordeel. Dit is een Tibetaans-boeddhistisch studie- en meditatiecentrum. Nou, ik ben heel verrast. Vroeger op de boerderij daar woonden hippies. Oké. En die hadden belangstelling voor het boeddhisme. En die hebben in 1977, toen zijn heiligheid de Jawa Karmapa in Nederland was, toen hebben ze hem uitgenodigd. En hij is hier toen ook geweest. In Hantem. Ja, en hij vond het hier een prachtig afgelegen stuk land, ideaal voor meditatie. En de hippies hebben hem dit stuk land en de boerderij aangeboden. Het is werkelijk uniek. Nou, inderdaad, uniek hier beklaai. Dit zijn gebedsmolens. Ja. En er zit zo'n pak papier in en het is aan beide zijden beschreven met gebeden. Ja. En die verspreid je door ze rond te draaien. Dus Nou, wil dank ik je wel. uitnodigen om rond te Ja. lopen Nou. en ze allemaal in het voorbijgaan een flinke draai te geven. Ja, prachtig. Nou, we gaan de vaart aardig in, hè? Ja, Nou, waar ben we hier? dit is de stupa zelf, het symbool van de verlichte geest van de Boeddha. En Boeddha is een titel. En in het Tibetaans betekent het gezuiverd en tot ontplooiing gebracht. En elk wezen die zijn of haar hart, geest, zuivert en die zo onwetendheid overwint, die opent het hart, de geest, zich met onvoorwaardelijke liefde en mededogen voor alle wezens. En degene bij wie dat proces helemaal compleet is, die noemen we Boeddha. Ben we daar een keer achter? Een aantal keren per dag hebben we een ceremonie, een meditatie. Nou, het is wel erg rustgevend. Het wie wel zeer bijzonder deze dag. Het mag hij wel lezen, maar goed, de man had ik uitlijn. Het gaat net dat je hier in bezinning is. Het gaat dat de vrede uit in hart komt. Nou, als alle mensen goed binnen, hier draag je goedheid uit, dan komt ook meer vrede op de aarde.